Ja, Jordi van der Kracht. Prachtig moment voor jou vanavond hier bij Telstar. Winnen en keepen. Ja, helemaal fantastisch natuurlijk. 3 punten gepakt, mijn debuut in de basis gemaakt. Ja, gewoon een topavond. Kan niks anders zeggen. Het is gewoon top. Helemaal top. Ja. Is dat genieten ook op het veld? Als je weet van, we staan voor, ik sta goed te keepen. Ja, natuurlijk is dat genieten natuurlijk. Maar ja, ik wil als keeper gewoon de nul houden. En dus ik moet gewoon tot de 93 minuten gewoon gefocust blijven. Ook in de blessuretijd natuurlijk. En ik wil gewoon de nul houden als keeper. En dat heb ik nu gedaan en daar ben ik super blij om. Ja, op dit moment heb je heel lang gewacht, hè? Daar heb ik heel lang op gewacht. Ik hoorde afgelopen week dat ik 54 keer op de bank heb gezeten. Dus ik heb hier heel lang op gewacht. Maar ik ben er super blij mee en super trots op dat ik eindelijk dit debuut heb gemaakt. Dan moet je toch af en toe gek van worden als je altijd maar op die bank zit bij de hoofdmacht? Ja, tuurlijk is het af en toe gek om te worden. Maar je weet dat je traint hard. En als je dan niet gekozen wordt als eerste doelman aan het begin van het seizoen, dan is dat lastig natuurlijk. Maar ja, ik ben gewoon hard blijven werken. En altijd komt de kans van een keertje. En nu is die gekomen. En gelukkig heb ik het goed gedaan op dit moment. Er komen straks weer keepers terug. Of ben jij dan zo iemand die zegt van ze moeten er nog maar weer uit zien te krijgen? Ja, gezonde concurrentiestrijd zal je altijd houden. En dit neem ik gewoon weer mee. En gewoon, als ik gewoon goed blijf trainen, dan zullen we wel zien aan het eind wat er gaat komen. En dan kan de concurrentiestrijd weer een beetje open nu. Wat voeg jij toe in het doel van de Graafschap, vind je zelf? Ja, ik denk dat ik goed meevallend keeper ben. Ik heb een goede trap. Ik denk dat ik goed coach. Dat ik gewoon leiding geef aan de achterhoede. En dat is mijn doel eigenlijk. Gewoon de nul houden, organisatie goed hebben. Ja, meer kan ik eigenlijk niet doen.